Oh, hartstikke grut. Daisy, Peach. Hallo? Mario. Uniek mooi even bewegen onder een logeerlijn. Dat is er eentje. Oh, goed zo. Braaf hè. Eraf. Super, goed zo. Oh, oh. Eraf. Oh, oh, net zo goed. Oh. Oké, nou wordt het donker. Oh. Nou gaan we nog even stappen en dan is het klaar. On top. En Dreamy. Sally. Korallen. Oh, kom je wat heen. En u niet nog? Nee. Hey. Nou, dit is de eerste keer dat ik korallen mooi een singeltje lanceer. Ik denk eens een proberen. En ze hebben dat denk ik wel vaker doen. Kom.
Goed zo. Nou, korallen is weer klaar. Ik heb even afsponst. Uniek. Ik denk, ik probeer even met Yveske te rennen. Rijntje vindt het nog net zo leuk. Kom Yveske. Kom. Goed zo, braaf. Goed zo. Kom. Dat is die mem net. Dat is korallen. Kom maar. Rijntje. Nee, nee. Hey, hallo? Hey. Rijntje, Yveske, Sally en Uniek. Hey Yveske. Hallo. Ja, dit is voor die. Krijgt nog een heel iets beetje van mij. De rest krijgt van Rijntje. En ze eet nog gas. En ze drinkt water. Nee. Ik zeg, krijg dat Uniek alle appeltjes heeft. Het is maar krijgt hoe dat je nou just. Oh, Rijntje een beetje. Wat was dat nou? Wat was het? Hey. Ah. Nee, net van.
Hey, Boefke? Net dwan. Net dwan. Sally. Rijntje. Hey. Nou. En korallen. Oh. Korallen is de baas van Rijntje. Hey korallen. Mario, Peach en Spidey. Oké. Ik heb correct de hines binnen zetten. En toen zie ik bloed. Rising Star had hij gewoon een snee. Hoe is dat ding, jongen? Dus ik probeer dit nou skin te maken. Doe mijn best. Goed zo, braaf. Goed zo. Goed zo. Braaf. Goed zo, braaf, ja.
zet die armen net gewoon bij die del. Nou, dan maak ik het hier wel dan. Oh. Goed zo, braaf. Kom maar. Eerst dat ding. Braaf. Goed zo. Braaf, ja. Goed zo. Braaf, ja. Goed zo. Bravo. Goed zo. Ik heb in overleg met de veearts dacht ik dit erop. Maar dat is vet eng. Dus ik kan het zo schudden. En dat vindt Reisje net leuk. Dus ik heb Bix erbij. Kom maar. Kom dan. Kom maar. Goed zo. Goed zo. Braaf. Goed zo. Kom maar. En zo. Dan ga ik het sprayen. Zo bang is hij al. Kom dan. Goed zo, braaf. Hé, braaf. Het is best wel heel erg vervelend dat hij dit heeft. Want hij vindt het gewoon heel erg eng allegaar. Echt heel eng. Gewoon net echt veilig voor mij. Maar ja, de vraag is waarom heeft hij dit? Het kan best wijzen dat hij troch de wobbler, troch de attractie, dat hij zo wankel is dat hij zichzelf aantikt. Ja, goed zo. Dus ik vind het best wel vervelend dat dit gebeurd is. Want ik heb een beetje het idee dat het wat beter mag gaan. Maar ik vind het best wel zorgelijk als hij nou hemzelf blesseert. Dus ik weet echt niet hoe het komt. We gaan het zien. Wij doen ons best. Want hij lijkt het heel lief. Maar hij is echt wel een beetje, ja, een WPN'er. En er zit jazzbloed in. Dat schijnt ook wel druk bloed te wezen. En het is een vos, dus ik net ideaal. Tje.